Wel, vertel het eens, lief kind. Wat zit er u dwars? Wat knaagt er aan de rafelige hoekjes van uw geweten? Wel, eerwaarde, ik moet iets bekennen. En het heeft te maken met hoesting. Hoesting, zegt u? Ja. Ik moet om professionele redenen altijd maar hoesting hebben. Maar ik heb geen hoesting meer in hoesting. Wel, hoesting betekent natuurlijk zin, maar de vraag is... Heeft hoesting nog zin? Een goed christen slaagt er soms ook in om zijn hoesting te onderdrukken. Of zoals het Heilige Schrift zegt... Men kan niet alle dagen met zijn hormonen naar die kermis gaan. Maar de mensen verwachten dat van mij. Gwendolientje, je hebt er toch hoesting in? Wel, het oudste beroep ter wereld is natuurlijk een zwaar kruis om te dragen. Inderdaad. Maar bon... De VLD'ers verwachten dat blijkbaar, dat je altijd en overal hoesting hebt. Wel, ik meen het al te noteren dat u het over de VLD had, maar zoals een wijs rector ooit zei, liever 10 liberalen in de hand dan 1 in het parlement. Maar misschien brengt het soelaas om tijdens het werk aan iets anders te denken, over iets anders te dromen. Want wat we nog niet hebben gedroomd, is waarschijnlijk nog nooit gebeurd. Dus ga geen in vrede en droom van iets leukers. Van bedrijfswagens! Ik heb er alweer een goesting in. Goesting! Goesting! Wel, dat van mij is al terug over. Hallo? Heerwaarde? Hallo? Ik heb goesting!